Wauw, wat een uitgroei. Ik moet echt nodig naar de kapper. Nou, laat ik maar een afspraak maken, want dit ziet er niet uit. Hallo allemaal, Dutchies to be. Dit is video nummer 2 in mijn nieuwe serie Daily Dutch Conversations. Dus dagelijkse Nederlandse conversaties. In de vorige video heb ik jullie constructies geleerd die je kunt gebruiken als je iets wilt zeggen over wat je voelt, wat je denkt of hoe het met je gaat. En vandaag gaan we iets doen met ons haar. En het is echt nodig. Kijk, mijn uitgroei. Oh my god. Dus we gaan vandaag kijken wat je allemaal kan zeggen als je naar de kapper gaat. Dus als jouw haren moeten worden geknipt of moet worden geverfd. Zoals bij mij. En we gaan direct naar 2 scènes. 1 waarbij we eerst een afspraak gaan maken. En de tweede waarbij we bij de kapper zijn. En daarna gaan we de belangrijkste zinnen heel goed bestuderen. Oh, wauw. Wat een uitgroei. Jeetje, het ziet er niet uit. En wat een punten. Kijk nou. Ik moet echt nodig naar de kapper. Nou, laat ik maar een afspraak maken, want dit ziet er niet uit. Hallo met Kapsalon, als je haar maar goed zit. Met Mirjam spreek je. Hi, met Kim. Ik wil graag een afspraak maken. Oké, en wat moet er gebeuren? Ik wil het graag laten knippen en kleuren. Aha, oké. Ik zal even kijken of ik zit een beetje vol. Maar ja, volgende week woensdag heb ik een plekje om 1 uur. Schikt dat? Ja, dan kan ik. Dat is goed. Oké, dan zet ik je erop voor volgende week woensdag om 1 uur. Oké, tot dan. Oké, tot volgende week. Dag. Hoi. Hallo, goedemiddag. Ik heb vandaag een afspraak met Mirjam. Ja, dat ben ik. Dan mag je alvast achterin bij de spiegel gaan zitten. Oké. Wat kan ik voor je doen? Wil je alleen je uitgroei verven en je puntjes laten bijknippen? Nou, ik wil eigenlijk een heel nieuw kapsel. En ik heb een foto bij me van een celebrity, een YouTube celebrity. Deze. Wauw, dat is echt heel mooi, ja. Ja, dus ik wil graag een korte bob met een pony. En dus een zilvergrijze kleur. Oké, gaan we regelen. Kijk, ik heb de perfecte verf. En we zetten de schaar erin. Zal ik het nog even in model feunen? Tadaa! Wat vind je ervan? Oh, het is prachtig. Ik voel me een nieuw mens. En hoeveel krijg je van me? Dat is dan 108 euro bij elkaar. Je mag aan de voorkant afrekenen. Kan ik pinnen? Ja, natuurlijk. Dankjewel. En een fijne dag nog. Tot de volgende keer. Ja, jij ook. Tot gauw. Doeg. De allereerste zin. Oh, wat een uitgroei. En zoals je ziet heb ik dus nog steeds uitgroei. Volgende week ga ik echt naar de kapper. Uitgroei is dus dit. Hier is het geverfd. En dit is gegroeid. Daarom uitgroei. De kleur groeit uit. En dat moet natuurlijk dan geverfd worden. Het ziet er niet uit. Mijn haar, ziet er niet uit. It looks awful. It doesn't look good. En we hebben de constructie
eruit zien. En je kan ook tegen iemand zeggen, bijvoorbeeld, jij ziet er mooi uit. Of jij ziet er leuk uit. Of dus iets ziet er goed uit, niet goed uit. En in deze constructie gebruik je dus altijd er. Mijn haar ziet er niet mooi uit. Kijk nou wat een dode punten. So, dead ends, split ends. Wat een dode punten. Ik moet echt nodig naar de kapper. I really need to go to the hairdresser. Ik moet nodig. I need to go. En de kapper is dus de hairdresser. En kapper is een algemene term voor mannen en voor vrouwen. Maar je kan ook zeggen, bijvoorbeeld voor vrouwen, de kapster. Dat is de vrouwelijke variant. En dan heb je ook het woord kapsalon. En dat is dan het gebouw waar de kappers werken. Dus de salon voor de kappers. Laat ik maar een afspraak maken, want dit ziet er niet uit. Nou, laat ik een afspraak maken. Let me make an appointment. Een afspraak is een appointment. Een afspraak maken, make an appointment. Kim belt naar de kapsalon en kapper Mirjam of kapster Mirjam neemt de telefoon op. She answers the phone en zij zegt: hallo, met kapsalon, als je haar maar goed zit. Met Mirjam spreek je. Dus, hi, this is de kapsalon, als je haar maar goed zit. En als je haar maar goed zit betekent as long as your hair looks nice. Dus je haar zit goed. Het zit goed. Beetje raar. Hoi, met Kim. Ik wil een afspraak maken. Ik wil een afspraak maken. Oké, wat moet er gebeuren? Wat moet er gebeuren? What needs to be done? Or what do I need to do? Zoiets. Wat moet er gebeuren? En waarom er hier staat is een heel lang uitleg. Als je meer wilt leren over er, kijk dan deze video en de links staan in de beschrijving. Ik wil het graag laten knippen en kleuren. Ik wil het graag laten knippen. Let it be cut. Laten knippen is door iemand anders. Als ik zeg ik wil het knippen, dan doe ik het. Ik wil het laten knippen is door iemand anders. Nu door de kapper. En kleuren. So color, to color it. Kleuren is natuurlijk verven. Painting it. Coloring it. Dan zegt kapster Mirjam: ik zit een beetje vol. Ze heeft haar agenda en haar agenda zit een beetje vol. It is a bit fully booked. She's a bit busy, a bit fully booked. En je kan ook zeggen als je veel hebt gegeten: ik zit vol. I'm full. Ik zit vol. Vol met eten. Mijn agenda zit vol. De agenda zit vol met afspraken. Maar volgende week woensdag heb ik een plekje om 1 uur. Volgende week, next week, on Wednesday, heb ik een plekje. I have a spot. Een plekje. Ik heb een plekje om 1 uur. 1 uur 's middags. Schikt dat? Schikt dat betekent does that suit you? Het is een andere manier om te vragen: kan je het dan? Can you make it? En Kim zegt: ja, dan kan ik. Oké, dan zet ik je erop voor volgende week woensdag om 1 uur. Dan zet ik je erop. Dus
Wat betekent dit? Ik zet je op de lijst. I'll put you on the list. En waarom staat hier er op? Dat kun je vertalen als I'll put you on it. Er verwijst hier naar de lijst. En nogmaals, als je wilt leren waarom hier er staat en niet bijvoorbeeld hem of het, dus niet ik zet je op hem, de lijst. Nee, ik zet je erop. Als je dat wilt leren, kijk dan deze video over er. En als je wilt zeggen ik zet je in de agenda, dan kun je zeggen ik zet je erin. Bij de kapper. Nou, Kim komt binnen en zij zegt, ik heb vandaag een afspraak bij Mirjam. So I have an appointment with Mirjam. Mirjam vraagt, wil je alleen je uitgroei verven en je puntjes laten bijknippen? Nou, dit is raar. Je puntjes bijknippen. Eigenlijk letterlijk betekent bij altijd extra, toch? Je doet iets bij iets. Dus je krijgt meer. Maar bijknippen betekent trimming it. Dus dat is raar. Je doet niet iets erbij. Het wordt niet langer. Het wordt korter. Coloring the roots and trimming the split ends. Maar Kim zegt, nee, ik wil graag een heel nieuw kapsel. I want to have a totally new haircut. Een kapsel is a haircut. En dat kan lang zijn, kort zijn, krullend zijn, stijl zijn. Er zijn verschillende soorten kapsels. Kim wil graag een korte bob met een pony en een zilvergrijze kleur. Nou, een bob is dus tot hier. Een pony is dit, een fringe. Net als een paard heeft. Een paard heeft hier ook een pony en paard, pony, pony. Volgens mij zeg je in het Engels een ponytail. Dat is ook een soort van wat een paard heeft aan de achterkant. En wij zeggen voor dit stukje hier een pony. De kapper zegt, oké, dat gaan we regelen. Oké, we'll make that happen. Dat gaan we regelen. We zetten de schaar erin. Let's start cutting it. Let's start snipping it. Snip, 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 snip. En hier staat ook weer erin. En er refereert hier naar het haar. Nou, knip, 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 knip. Verf, verf, verf. En dan vraagt Mirjam, zal ik het even in model feunen? Shall I blow dry it? Dus feunen is blow drying. En de föhn, dat ding, dat is dus de blow dryer. Tada! Wat vind je ervan? Wat vind je ervan? En er verwijst hier naar het eindresultaat. Het hele kapsel. So it refers to the end result, the full haircut. Nou, het is prachtig. Ik vind het prachtig. It is just lovely. Ik voel me een nieuw mens. I feel like I'm a new person. Ik voel me reflexief hier. Ik voel me een nieuw mens. Hoeveel krijg je van me? Dus hoeveel geld krijg je van mij? Hoeveel moet ik betalen? Dat is dan 108 euro bij elkaar. That's 108 euros together. Je mag aan de voorkant afrekenen. Dus aan de voorkant van de kapsalon mag ze afrekenen. She can pay at the front, at the desk at the front. Kan ik pinnen? Pinnen is dus dat je betaalt met je pinpas, met een debitcard. Wij doen dat heel veel hier in Nederland. Het is eigenlijk niet gebruikelijk om te betalen met een creditcard. Iedereen hier heeft debitcards, pinpassen. Ja, natuurlijk. Yes, of course. Dankjewel en een fijne dag nog. En tot de volgende keer. So thank you and have a nice day. And see you next time. Tot volgende keer. En dan jij ook.
You too. Tot gauw. See you soon. En doeg! Bye! Dit waren de meeste zinnen. Eigenlijk bijna allemaal, maar niet allemaal. Dus als je ze allemaal wilt hebben of als je sowieso meer wilt oefenen, ga dan naar de link in mijn beschrijving. Je kunt dan gratis de dialoog downloaden. Laat me in de reacties weten of jij jouw volgende bezoek aan de kapper in het Nederlands gaat doen. En vertel me ook in de comments wat jij belangrijke onderwerpen vindt die ik zou kunnen behandelen in deze serie, The Daily Dutch Conversations, de dagelijkse Nederlandse conversaties. Als je nog meer praktische zinnen wilt leren, dan kun je kijken naar de video waarbij ik naar de markt ga en daar boodschappen heb gedaan. En ook naar de video waarbij ik naar een restaurant, lunchroom, ben gegaan. En wat voor zinnen je daar kunt gebruiken. Dus natuurlijk altijd heel veel meer te leren met mij, met Kim. En als je dus nog niet bent geabonneerd, doe dat dan nu. Als je deze video leuk vond, geef het dan een like alsjeblieft. En dan zie ik jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei!